En alle mensen van Dutch Game Nation, welkom bij GTA Vice City. We gaan verder bij de fastest boat. Vorige keer hebben we dit ook al geprobeerd. Het is in principe de bedoeling dat dat we nu naar de haven toe moeten. Op de andere eiland om daar dus een boot te kapen. Dus dat gaan we ook even proberen. Nou, dat doe ik met een auto, niet met een motor, want dat gaat gewoon niet goed komen. Dus we gaan even naar de haven toe. Kijk, ik zit vol. Ja, mooi. Hoppa. Gewoon flink gas geven. Dan komen we daar vanzelf wel. Aangezien ik toch aan deze kant moet zijn, ga ik alvast aan deze kant rijden. Ik weet niet of het kan, ik weet niet of het mag, maar ik vind het goed. Oké. Hey. Wat hebben we hier? Trouwens beneden? Kom jij ook maar. Ik ga vast even apen pakken. Kom maar. Kom jij ook maar. Prima, rijden we gewoon naar achter. Ik weet niet of er nog meer mensen zijn. Oh! Ah! Oh. Fuck! Nee! Tommy Vercetti is an innocent man! Yo, you in my way, dog! Moeten we weer opnieuw doen? Serieus? Ja, dat gaat niet lukken. Oh, echt waar. Nou, dus twee keer. Nou, net als bij de tank van de vorige aflevering. 3 keer de scheepsrecht. Dus ik ga ervan uit dat ik het nu wel haal. Maar in ieder geval, dat heen en weer rijden met de auto. Was niet eens zo'n heel slecht idee. Want dat kost je eigenlijk gewoon heel weinig. Ja, gewoon heel weinig. Leven, zeg maar. Het kost je wel wat van je auto, maar goed. Daar heb ik normaal geen last van, want ik rijd gewoon zoals ik altijd rijd. Gewoon onbeschoft. Tegen de regels in. Echt waar, als ik hier gewoon nu boetes voor zou krijgen, dan zou ik failliet zijn. Echt waar. Ja. Nou is het donker. Ik hoop dat het. Nou, ik denk niet dat het heel veel meewerkt aan de manier van het krijgen van de spullen. Oké, okay. Oh, we zijn er al. Oké, we wachten even buiten dat hij loopt. Dan rijd ik hem gewoon voor zijn flikken. Zo. Kom maar. En... Hoi. En ja, ook maar. En... Oh, kut. Kut. Zo. Ik hoop dat het nou een beetje rustig is hier. Find the switch to load the boat. Nou, meestal zitten die switches binnen.
Say you're sorry, pal. This is Rotterdam 21 in Central Vice Road. Zo. Bam. Nice, well, now we're the boat. En geen politie. Oh, wel. Ah, nee. Ah, fuck. Goed, ik zie jullie wel weer wanneer ik er weer ben. Dus tot zo. Zo, daar zijn we weer. En, nu heb ik dus gewoon een boot. En dan moet ik met die boot moet ik weer terug naar de mansion. Holy shit. Met 3 sterren. Oké. Nou, dan doen we dat maar even. Even kijken hoor, waar moet ik hem heen brengen? Oh, hier. Gewoon hier. Was dat alles? Serieus? Wauw, dat vond ik dan nog best meevallen. Oh, ik krijg wel 4000 voor. Nice. Maar goed, nou heb Diaz dus... nu de snelle boot. Waar hij hem vroeg. Dus ben ik klaar met dit. We hebben nog tijd over, gelukkig. Nou, we hebben weer een telefoontje van... Get to the payphone next to the mall in Washington. Oh, weer zo'n kort telefoontje. Wauw. Nou, dan gaan we nog één opdracht van Diaz doen. Aangezien we nu toch bij Diaz zijn. Ah, ben je moe? Niet zeiken. Lopen. Goed zo. Supply and demand. Eject! Plastic crap! You're doing this to me? Who do you think you are, you piece of plastic shit? Jas mag echt wel een keer wat gaan wat doen met zijn leven. Bro, yo! It is my favorite El Burro movie, it's time. What else can I do? It's probably not plugged in. What? Damn. Oh. No matter. I can buy 100 more. Now, Tommy. Each month, a freelancer sails into Vice City and moors his yacht. He sells his cargo to the first boat. I want you to take the speedboat and beat all the other shitheads to it. Then you bring the cargo here. Okay? Goed, dus nou mogen we in een boot gaan varen. Go to the fastest boat at the jetty. Dus nou mogen we gewoon een bootje gaan varen. Prima. Doen we dat. Let me guess. You thought I could use a guardian angel. I'm just saying, you need to let me in there, my man. Now you can feed me all this lonely tough guy crap. But I know one day I'm gonna save your ass, and you're probably gonna want to kiss me. Nee. Doe maar niet. We got some competition. The music and the love of women. So Tommy, we know that the Diaz was ideal. So why the hell are we running for? The more we learn now, the less we have to learn when we take this town over. Okay, dus nou mogen we de rest gaan. Real friends. Dus nou mogen we al die gasten gaan uitmoorden. Dus even snel kijken. Even kijken, waar moet ik heen? Even kijken, waar moet ik heen? Staat dat ergens bij? Oh, daar. Ja, ik zie het al. Oké, we gaan erheen. Ja, moet ik er wel heen. Kom op. Gaan we even een bootje varen. Kan dat ding niet sneller? Oh, ik moet eromheen. Gaan we er even omheen. Wat een onzin, ik wil gewoon doorheen. Maar dan liever een hoeverkracht ofzo. Dan kan ik in ieder geval heen en weer. Of kan ik gewoon over het land en door het water. Oh, wacht even. Wacht even.
Ga ik wel goed? Oh, ik ga te snel. Aha. Goed, dan moet ik dus een stukje terug naar beneden. En dan moet ik ergens de kanaal. Ja, too slow. Oh, fuck. Dan had ik hierheen gemoeten, denk ik. Ja, goed. Gaan we volgende aflevering gaan we het weer proberen. Ik weet nu in ieder geval hoe ik het wel moet doen. Dus ik bedank jullie voor het kijken. Vond je deze video leuk? Geef het een duimpje. Abonneer als je het nog niet gedaan hebt. En dan zie ik jullie volgende aflevering weer. Dus, mazzel.